Yvonne neemt je mee naar haar plekje aan het water. Eerst een trapje naar beneden, kom je dichter bij het geschater. En je denkt, die ziet ze vliegen, maar je kan niet van haar weggaan. En ze neemt je mee naar binnen, door een deurtje naar de kelder. En juist als je haar wil zeggen, dat je het allemaal wat vaag vindt, nou dan geeft ze je de speellijst. En ze laat haar spelers praten, en die zeggen, dit is liefde. Opeens wil je met haar meegaan en je wil zo graag gaan kijken, want hier speelt de nieuwe lichting die zij zelf wist te strikken voor het werf. En je kijkt naar Samba Schutten met zijn prachtige verhalen en dat lijf van Christos Weers. Nou, dat bleek hier levensgevaarlijk. Sarah Kroos ging hier try-outen en die trekt nu volle zalen. En ook Wilco's tiende jaar, dat komt hier zo in de analen. Nathalie B. zal je tonen hoe een Twentse echt kan losgaan. Jochen Ottens nieuw programma, houdt hij nu dan wel een keer zijn kleren aan? En vergeet ook niet Jim Speelmans, die verrast je elke keer weer. In Pien Ankerman, haar comeback, ontstond echt die oude werftheatersfeer. Yvonne pakt je hand en ze neemt je mee naar binnen. Ze is gehuld in mooie kleren, duidelijk niet vies van veren. En de lichten in de kelder die op het podium gericht staan, laten zien waar je moet kijken. Want zij heeft niet stilgezeten en voor iedereen geschreven waar haar hart sneller gaat kloppen. Is daar statie met de grachten of een vedette en haar leven gespiegeld in gedachten? Is het haar misschien om te even, maar je weet waar het vandaan komt. Uit die vrouwen van de kelder, want zij is die kleine vrouw met groot formaat. Lieve Yvonne, zomaar een liedje waar ik ineens aan moest denken toen ik Suzanne van Leonard Cohen hoorde. En het is een hele aparte plek, jouw werftheater. Van harte gefeliciteerd met de afgelopen 30 jaar. Ik hoop dat er nog minstens 30 bij mogen komen. En dat ik daar alle 30 jaren van mag komen staan bij jou met mijn nieuwe programma. Andere programma's of wat daar ook maar tussen mag komen. Ik geniet altijd als ik bij jullie ben. Het is een beetje thuiskomen. En dank je wel ervoor. Tot heel gauw. En heel erg veel plezier met de komende tijd. Want die wordt nog heel spannend.